staat hier. Mag ik bellen? Achtung, Feind hört mit. De vijand luistert tot en mee. Harold. Goedemorgen. Boot. Heb je vaker gedaan, man. Nou, mooi. Hier, hij is wel heel groot. Ja, zo groot is hij. Er zit een plaatje bij wat helemaal gewoon zwart is. Oh ja, dat is goed. Handig, man. Echt daarom. En de boot is ook zwart. Ja, oké, maar... Hier, kijk, oh, hier staat het. Een volte boot. Choose a smooth, clean surface to spread the boat out so that the inflatable chambers are easily to fill. Ik denk dat hij hard is. Hij is wel kleiner als gedacht, maar Ah joh, ik was makkelijk wel. ik denk het wel lukt. Oh, je moet deze had je nog vast moeten doen, man. Zit nog vast? Nee, die andere. Ja, zo werkt het niet. Hoe ging dat liedje van de wandelclub ook weer? Hij is hard zat, dat is even rijden. Dat weet ik niet meer. Jawel, van Tjoepeli ook ook. Oh ja. Paam, paam, paam. We houden niet van... We willen geen mandoline. We houden van mandoline. Van je bimla, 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 bon. Die bootje is heel klein. Schoen uit, jongens. Ja, ik doe het maar voor zeker, ik weet het ook niet. Oké. Kijk, zit. Nou, het houdt er al. Geef maar die pedal maar. Ga ik meteen varen. Go, go. Misschien is het toch handig dat ze in die dingen zitten. Oh, ik zei net al tegen Brie, als we nou gewoon onze jas opengooien en we hebben de wind in de lucht. Nou, net een piratenschip. Je moet gewoon... Een WatchDutch piratenschip. We moeten een vlag maken op onze boot. Ja, dat toch? Ja, maar ergens... Ja, maar ja, hun raam kijkt ook daarop. Dus ik denk echt dat het inderdaad handig is als we van... We moeten wat op het hoekje bouwen. Oh nee, we gaan de bosjes. Ik ga het zwemmen. Kijk, zo voelde het veel beter. Kijk, zo. Ja, Zo, zo. klein doet wel Ik vaak. hoef ook niet die kant per se. Ik ga gewoon zo. Dit is echt een geheime plek volgens mij. We denken dat dit een eiland is. Ja. Raar hè? Die berg omhoog hier ook. Ja, daar achter die boom valt hij toch niet op? In het verlengde. Wat een oerwoud joh. Wat is dit joh? Wow. Dit is geheim man. Wat is dit allemaal man? Nou, dit hadden we niet verwacht. Wow. Jezus man. Zit hier gewoon een geheime bunker of zo? Ja, kijk boven, kijk naar rechts man. Kijk dan, dit is uit 1880. Wat bizar man. Ja, dat is leuk man. Ik krijg overal de kriebels, ik wil er ook overal in nu. Wel man. Wat dan man? Huisnummer 18 Zuid. Ja. We gaan erin. Ja, lampje op. Erin, lampje op en gaan. Dan kan je... Kom. We gaan erin. Doet hij het? Ja, hij doet het. Zie je wel erin? Ja, doei. Ja. Wat is er? Wat is er allemaal dan? Ja, ik weet het niet man. Ik zie een putje of zo. Een putje? Ja man. Oh ja. Land toch? Ik zie ook allemaal dingen hier ook. Wat is hier dan? Wat? Wow! Super. Waar zijn we nou ineens, jongens? Ja, waar zijn Echt, we? hè? Zoetrit verboden.
Zo, super nice. Zo, echt hè? Doe je er ook nog aan? Ja, we komen. Maar ja, ik denk dat er maar eentje goed kan vertellen waar we zijn. John. Hoi. En een 5 van 2 manschappenbunker van Stichting Bunkerbouw Dordrecht. Ja, en we mogen nog niet komen. Ja, precies. Dus we gaan jullie een rondleiding geven en dan laten zien wat voor een collectie hebben. Ja, ik vind het echt super gaaf. Mooi, nou dan gaan we even binnenkijken. Dit was dan even een grapje van ons. Maar jullie hebben al zoveel bunkervideo's gezien met helemaal niks erin. En toen dachten we, nou hoe leuk kan het zijn als we dan een bunker laten zien die helemaal nog vol staat zoals je hoort te zijn. Ja, ik vind het wel leuk. Ja, het is toch super vet. Vet hoor. Dan gaan we naar binnen. Nou, dan zie je het al, dan ga je naar binnen en dan ben je eigenlijk meteen de lul. En dan heb je hier gewoon een dikke MG voor je gezicht zitten. Ik zie hem. Dus eigenlijk was ik nu al dood, was nu al af, weet je wel. Ja. Game over. En ook al zou je dit dan overleven. Dus dit level valt niet uit te spelen. Ja, dus eigenlijk zat deze dan ook dicht. Ja, dus je was eigenlijk aan het rommelen om deze open te krijgen. Dus, maar ze konden wel er doorheen kijken en schieten, daarom zo trouw is. Dus wilde je dus naar deze bunker binnen, zat je hiermee te rommelen en te kloten, nou dan werd je al beschoten. Dan moest je en deze zien open te krijgen en alle kogels zien te ontwijken. Nou, mocht dat dan lukken op een of andere duistere manier, Dan moest je door deze deur. dan moest je door deze deur, dat is wel de opdracht van de eeuw denk ik. Ja, dat gaat hij niet open. Hè? En deze was nog gewoon dik aan het knallen op jou. Ja, dus dan had je al een super groot probleem. Maar hoe kom je hier doorheen? Ja, niet. Daar kon je gewoon niet doorheen. Dan kwam je het voorportaal. En dan had je ook een probleem. Dan moest je het licht nog aanzetten. Ja. Dan kom je. Ja, deze deur zit dan gewoon dicht. Ja, daar moest je ook nog doorheen dan. Maar je had wel een wc hier. Zit er een wc? Ja, kijk maar. Ja, ik zweer het. Ik ga hier slapen bij de mensen. Dus nu zijn we gewoon in een bunker. En gaan jullie mee? Wij gaan even... Een rondje van de zaak. Ja, dat is echt super gaaf. Nu moet je moet je voorstellen dat we nu gewoon in 1943 ongeveer zijn. Wat hebben we hier rechts? Ja, allemaal gereedschap van die bunker, Brian. Hier, levensmiddelenkast. Oh ja, die zie je ook, de afdruk zien we altijd bij. Altijd zie je die afdrukken en die kist is nog altijd weg. En Dan hebben we die bunker opengemaakt en dan zie je hier al die afdrukken. En dat is dan, zo'n kist wordt hier dan te zitten. Hier allemaal gereedschap. wat je allemaal nodig kon hebben om in een rond te bunker. En waarvoor is die klep dan in de hal? Voor als er een bom viel, voor de overdruk of zo, dan sloeg hij dicht. Want kwam er binnen te veel druk binnen. Ik denk het, ja. Drukverschil, dan scheuren misschien de muren. Ja, dat soort dingen. Of je lommen. Zullen we daar vragen anders aan? Ja, vraag dat maar. Hey, goeiedag. Waarvoor waren eigenlijk de drukventielen in de hal? Deze. Ja. Dat is als de overdruk met, kijk, volgens mij is dat. Als de druk te hoog werd in de bunker, dan gaan die kleppen die gaan, kijk, die zitten los, die gaan. Dus het is eigenlijk de overdruk. Van een explosie? Of, Nee, van van zuurstof. Ja, Van de explosie. Nee, van zuurstof. Want op een gegeven moment ga je je zuurstof opbouwen, maar ja, het moet ook wel weer kwijt. Ja. Dan gaan de kleppen die gaan automatisch open. Oh. Jim dacht dat het door een explosie was. Ja, dat is het dichtslagen. Dat dan de druk in twee kamers zo'n groot Kijk, verschil want was. als er gas aanwand, moesten Oh ja. de filters aangezet worden. En dan wordt de druk opgebouwd eigenlijk hier. Maar ja, als de druk te hoog is, ja, Dan hebben we toch wat geleerd. ja, Ja. en dan gaan de kleppen die gaan gewoon open. Daarom zijn ze zo slap met open gaan natuurlijk, want ze dan de lucht al... Ja, zie je? Dus dat is... Ja, de lucht moet natuurlijk ook ergens Ja, heen. En daarom. je wilt niet tussen een gasgranaat gooien dat die in de hal komt dat de lucht deze kant op komt. dat gaat dus niet. Oh ja. In deze ruimte overdruk. En die overdruk gaat door deze ventielen gaat het weg naar de gang, laat maar zeggen. Ja. Dus omdat deze luchtdruk hier binnen hoger is, kan er geen gas of giftige damp, laat maar zeggen, van buiten naar binnen komen. En zo werkt zo'n systeem dan. En met dit systeem als je ging draaien werd de lucht van buiten naar binnen gehaald. Precies, vanuit de gang wordt het aangezogen. En zo'n apparaat die doet 1,2 kuub luchtverversing per minuut. En de blauwe staat voor de schone lucht en die gele is Gele is voor... vuile lucht. Hier wordt dus zand en stof allemaal eruit gefilterd. En vervolgens dan, gaat het door die slang heen natuurlijk. Mocht er geen giftige gassen zijn, dan konden ze hem gewoon als een soort luchtzuivering gebruiken, maar dan zonder filter. Zonder filter. Ja. Want dat Daar draaide is die ook die bakkelieten makkelijker. buis voor. Maar mocht er nou echt gasaanval zijn, dus knalde je die erop. dan gingen deze bussen erop. Ja, en dan
Zolang stroom het deed, kon je die nog aandrukken. En anders moet je met de hand. En anders moest je de hendel op. Oeh, wat is button doen? De laatste schuif hier. Daar komt de lucht uit. Dus de lucht gaat vanaf hier door de filter. Oh, zo eruit, ja. En dan gaat die daar eruit. En dan komt dus zo de verste kamer in. Goed spul. Zo oud en het werkt gewoon nog zo goed, hè. Schakelaars van tegenwoordig. En kijk eens van heel moe voor dat willen kijken. dat had jij niet gezien, man. Toch denk ik nog veel die Nou. gasten hebben moeten lijden, jongen. Ja. Dat is leuk. Dan kan je zo... Dat vinden we hem nu wel gewoon. Vorige keer vonden we in de bunker in stukjes kapot. Toen hebben we hem bij elkaar gepuzzeld. Maar nu Ja. staat hij gewoon nog op. Ja, van die kefkast, ja. Zie je het nou, Brian? Optie. ding Overal klapt sowieso stempels open. erin. Alles wat ze maakte zaten stempels in. Jim, de laatste die ik had gevonden, zat er echt geen stempel in. Je had gewoon pech, ik had eentje pech gewoon. Ik weet zeker, want ik heb alles, ik heb helemaal op de millimeter wat er foto was gekeken. Oh jee, Brian. Je kan ze ook nog vastzetten dat En er dat is niks in waarschijnlijk kan als je gebeuren. zeker weet dat er iets in de buurt is. Ja, zie je, dit is gewoon open en dan echt dicht. Beetje opgeknapt, een stuk polster aangezet. Ja. Trommel erop. Ja, ik ken hem nog, want die had dat rare vizier. En in welke Lewis is dit? Je hebt natuurlijk 100 verschillende soorten. Ja, dit is echt een Nederlandse variant, laat maar zeggen. Je hebt ook Engelse types natuurlijk. Ja, wij hadden toen deze gevonden toen bij het politiebureau. Oh ja, die Lewis onderdelen, dat we met een bootje gingen. Ja, Net zoals die revolver. deze hebben we toch een paar keer gevonden. Ja, vet. Heel raar, toen had ik een Nederlandse 7 veld. Oké. Met, niet met de ontsteker erop, maar die tinnen plug erop. Wat kwam eruit? Een propje papier, Ja. een clipje K90, gewoon los in die granaat gegooid. Een clipje Hembrug, los in die granaat gegooid. En 1 spanngreep voor de Lewis, met die 4 cijfers erop. En toen dacht ik, nou, dat had ik niet verwacht. Surprise ei. Deze ruimte was identiek als die ruimte. Oh. Dus ja, dit moet je eigenlijk zien, of die ruimte moet je zien als dit. Dat hier Ja. ook bedden stonden, een kachel die eigenlijk hier stond. Oh ja. Snap je, dit Ja. moet je allemaal eigenlijk wegzien. Ja. Dat wordt ooit nog in de toekomst, willen we dat Alles gaan was doen. gewoon Dan leefgebied. gaat dit eruit. En dan zouden we Levensslaap. dat, ja. Met het bouwen van de bunker was de vloer nog nat. Toen werden de kachels er al ingezet. Oh ja. Dus de kachel. Oh ja, het is erin gedrukt. Ja. Dus dat is echt uit 1942. Zou er een beetje haast Ja, bij. vet. Ja. Dan kun je zien dat er haast was, dat die Ja. voetjes de grond uit moesten gestampt worden. En dat is echt, Vet, hè? ja, dat vind je bijna nergens niet. Nee. Dus dat ja, vind ik een best wel bijzonder item hier in deze bunker. Maar hebben jullie dan zelf die kachel nu daarheen verplaatst? Ja, Of want hebben jullie normaal- zelf die keuze? Normaal zou het hier hebben gestaan. Maar ja, Ja. met een open dag, dan staat die kachel behoorlijk in de weg. Ja, En dan hebben we die kachel daar maar neergezet. maar ja, hij vond het Moeten we niet nog over deze gasten nog wat vertellen? Ja, tuurlijk. Nee. Oh, maar het is Siegel is vegetarisch. Ja, wat moet je erover vertellen? Het is natuurlijk Ja. om luchtdicht te maken. We wegen 160 kilo. Zo. Ja, dat is een van de lichtere dingen. tillen toen. Ja. Die panzerdeuren zijn een stuk zwaarder, 340 per deel gewoon. En waar is dit ding voor? Ja, dat is in het donker natuurlijk om een beetje om het op te lichten. Ja. Dat is dus waar de uitgang gaat. glow in the dark. Dat rode ringetje, hè? Ja. Oh. Ja, dan zag je ook dat als je vaak dan de bunker in kon lopen. En Ja, ja, dat dan zag je dat lichtgevende- niks, kon je met je zaklamp. En dan Oh. kon je zo zien waar het trapje naar beneden ging en zo. Ja, dat is echt interessant. En hier een mooie rek. Over alles nagedacht. Hier stonden de wapens. STG. Ja, bizar blijft. Gasmaskerbussen. Ja. En het menu hoorden we net. Dat Echt? Heel belangrijk. Ooit, ja, dat is wel leuk. Ja, leuk detail. Ja, het is toch wel van die dingen die... Soldaten hadden toch wel humor altijd. Sauerkraut, braadworst en kartoffelen. Kartoffelsalade, ja. Ja, maar nu weet ik wel. Oh! Nou, dat gaat wel heel soepel. Ja, normaal moet je slaan. Mag 7. Goed het. Daar krijg ik niet open. Alleen het rollen, dat is nog wel een beetje. Oh, ja, er zitten allemaal van die kogellagertjes in. Zo, John is sterk, Hoe kan je zo man. sterk zijn, John? Maar hij gaat naar de sportschool. Ik ga naar de sportschool tegenwoordig. Wacht. Ja, dat... Wat een mooie Waar verzameling. zit die? Dans maar. Want Weet jij het? lekkere- Arnold? Je hendel? Die was er nog niet. In Wat de voor blauw. muziek draaide ze toch?
Jezus, dat ze daar vroeger... Hey, lachen man! Hey. Ja, maar de dekkers van jouw muziek ook. Hoe kan je daar nou nog van Ja, genieten? ging wel met je hoofd los je nou zo. Ja, maar dat is omdat ik zei dat je dat nummer op moest zetten. En bij de eettafel. Ja, dan zie je altijd de jongens om. Dus ja, nu zie je eindelijk een servies even heel. Ja. Want deze hadden we ook in heel veel losse stukken allemaal. Dat wordt er wel bij. Hier zit jus in. Snap je? Zeker als je zo'n eetgedeelte... En ik dacht altijd dat het soep latrine was, maar het is soep terrine. Ja. Ja, een latrine is voor de wc. Dus dat was een stomme fout voor mij. Soeplatrine. Je kan er wel een soepje van maken. En dan, de bedden zijn ook echt niet normaal hoor. Wat langs die snelweg zat. Nou, we zaten eerst aan de overkant. Dat jullie weg moesten, toch? Ja, we wilden de gemeente ons eruit hebben. Oh, Ja, toen hadden we een heel stil dit plekje gefixt. Ja, toen gingen we alles hier naartoe zetten en toen zijn we daar vertrokken inderdaad. Ja, daar staan we wel iets van bij. Maar dat is al 10 jaar geleden of zo. Ja, Een tijdje terug, ja. ik heb een goed geheugen. Ja. Nee, lach gewoon. en doen jullie in je nek dus dan ook Ja. hier in pitten? Ja. Wij hebben een keer een avondje hier gelegen. Oh, echt joh? Mag ik even in bed Ja liggen? hoor, als je wil, dan gaan we Onze liggen. bed ligt helemaal klaar. Ja hoor, Oh, ze hebben lekker donuts. Ja, nee, bagels. dan gaan we eens liggen. Oh jee. Het is, Kijk op je hoofd. Super nice hè. kijk gewoon hierin. Die was toch in Denemarken nog? Ja, gewoon doorgaan. Ja. Nou, zo, wat rusten jongens. Slap Lekker lekker. stukje doos zo. Dus die moesten echt... Lekker wij prikkelen, lagen hier joh. gewoon, dit ging er gewoon uit en hun moesten in dat stro gaan liggen. Wat Ik, Ja, in de bunker vind je dat al heel vaak. Dan ga je zo'n bunker in, ligt overal stro en denk je, waar komt dat nou weer vandaan? Hè? Dat is gewoon dat zijn, hou met vast. ja, Of grind. Grind Ja. kom je ook vaak tegen en dat komt door die nooduitgang Ja, natuurlijk. klopt. Ja. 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 Dat is allemaal naar binnen toe. Oh, zo dat, die bunker waar ik dat zeepje had gevonden. Ook lag het ook Tussen al het maar stro. dat kan Daar lag het tussen het stro. Dus Ja, maar ik dacht dat het voor dieren was. ja, Toch helemaal, die hele bunker lag vol met stro ja. ja. Dat is trouwens echt een mooie. Daar kan je ook Ja, echt dat was ook echt een gigantische bunker. bezichtigen een keertje. Ja, dit is echt super. Maar dat is natuurlijk een hele hoop te zien. We gaan natuurlijk niet alles laten zien. want Ja, het is natuurlijk jullie kunnen ook zelf. hartstikke leuk om hier natuurlijk een keer langs te gaan. Daar gaan we zo meteen wel meer over vertellen. Maar in de grote lijnen is het wel leuk om even te kijken hoor. Zoals de kachel en de systemen en hoe alles Ja. werkt. Wat piept er nou? Oh ja, hier zit, Wow. hier zit de kerfkast, maar hij zit daar verstoppeld. En zo werkte de telefoon gewoon. Vroeger moest je doorverbind worden. Dat heb jij vader toch ook gedaan in het leger, nou? Weet je hoe je dat noemt bij het leger? Een pluggenneuker. Een pluggen. Ja. Nou, dan heeft hij al wat afgelegd. Lekker pluggen. Een goede Duitse. Brian pas weer de Ik heb er helft al in. zeker 6 geprobeerd, dus ze passen allemaal niet. Doe eens voor mij, hoor. Werken? Heb ik een kleiner hoofd dan jou? Past. Nee, dat zal Past. misschien gevonden zijn. Ja, die past. Deze doet het al wel. Past die? Eindelijk. Ja. Die zit wel binnenwerk in. Die wilde niet. Daarom zat parkietjes of vogeltjes in een bunker. John had vroeger Paquito. Nee, parkietjes zaten in een bunker en mijnen. Nee. Als het er maar de zuurstof was of gifgassen, dan vielen de vogeltjes dood. Dat wist ik niet zo. Nee. Daarom. Ah, deze vind ik ook wel gaaf hoor. Kan je Wat er staat bellen? hier? Mag ik bellen? Achtung, feind hört mit. De vijand luistert altijd mee. Hallo? Hallo, wie ist da? Hallo, ja? Nein, ich habe keine Pizza bestellt. Nein, nein. Dankeschön. Tschüss. Auf Wiedersehen. Oh, dit is precies trouwens de vraag wat Jim had gesteld inderdaad, ja. Hé John, die zei van, wat is het voor kamertje dan? Dat zei hij toen een keer. Er Ja. zit geen periscoop in, Ja. maar wel een stalen deur. Dus er moet er iets hebben gelegen. Maar Ja. misschien was het wel de bedoeling dat er ooit een periscoop in kwam De dan. persoon die daar binnen stond, die had connecties met deze man door Ja, door het gat. het gat. Hij moest constant de deur dicht houden, mocht alleen ook praten. Want ja, Ja. als de vijand hem zou ontdekken, die trekt die periscoop er gewoon uit. En die gooit er gelijk een handgranaat Ja. in. Nou, dan zit je niet in een bed hokje zo'n handgranaat. Nee, hè? ja, deze man was eigenlijk hoger in rang dan zijn medesoldaat, zo moet je het zien. Ja. Maar hij geeft als eerste zijn leven. Als je het ontdekt, dan ben je gewoon de lul. En daarvoor zit hier zo'n panzerdeur in.
Want de druk ontploft hier alleen maar binnen. Ja, deze deur kan wel wat hebben. Ja. Maar een houten deur of geen deur, dan zou de klap zo... Ja. Ja. Maar wij hadden toen een bunker vonden waar geen gat in zat voor de periscoop. Dat kan ook. Maar wel zo'n deur. Dat vonden we toen wel raar. Ja, dan is die waarschijnlijk niet afgebouwd. Ja, zo. In Calais heb je een hospitalbunker met een trap naar boven. Ja. Er zit gewoon een plafond. De trap loopt tegen het plafond aan. Die is niet afgebouwd. Oh, er zou zo. nog een verdieping opgebouwd worden in de oorlog. Maar hij is nooit afgebouwd. Dus dat kan ook met die periscoop zijn. Waren ze misschien op. Het was misschien de bedoeling, maar toen later van nee, Ja. beter gewoon helemaal... Ja, of dichtgooien Ja. gewoon. Ja. Nou, oké. Er zijn zoveel veranderingen in die tijd geweest. Van type bunkers, qua materiaal. Op een gegeven moment was het staal op. Ja, Konden ze precies. geen stalen deuren meer leveren. En daar zit eigenlijk de afsluiting. De staande die je er eigenlijk indouwt. Als die eruit is, hoort die erin. Oh, dan kun je hem het gat afsluiten. Ja, dan kun je hem zo erin douwen. Oh ja, en supervet, dan ja. is het gat in die kun je dichtdraaien aan de onderkant. Ja, er zit een soort sleutel Ja, in. en die zie je meestal zitten. Oh ja, dat zie je altijd zitten Ja. inderdaad. Oh. En die is verroest. Daar zit er zo'n stang in. Oh joh. Ja, dat zijn van die dingen dat je helemaal geen idee van hebt. Nee, want als je Oh ja, die- je ziet inderdaad vaak bij bunker, Ja. heb je alleen een roestig, Ja, dat is dat. pennetje. Dat is Dat gewoon is deze dat pen. Ja, dat zie je niet vaak, maar Bon staat die Dat uit jullie met die de gewoon hebben ook, gewoon super Ja. bijzonder. Ja, hij gaat er niet meer in, Bon. Nee. Dat Nee, weet ik. oké. Want anders ben je constant. En dan, als die een keer vastroest, dan hebben we een heel groot probleem. Oh ja, dan wel. Ja, deze heb je Ja. boven ook. Hoe groter ben je, Brian? Kun je het zien? Ja, je kan gewoon naar buiten kijken. Ja. Tof. Ik zie wel wat. Ja, in ieder geval, dat is echt super dik. Die staan nu af. Dan kan je dus zo draaien. De bunker. Vuurskoop. Dat allemaal... De mensen worden niet dichtbij Maar Brian wil die paardjes even bekijken. Ja, dat gaat mee. Ja, kom. We gaan even snel kijken, want we zagen hier iets. Ik zag er vanaf de bunker, want dat is het dak. Zaten we hier stiekem te kijken en daar zetten ze hier. Rotterdam, Amsterdam. Weet allebei niet waar dat ligt. Of dat bestaat. Pik. Natuurdocument. Ja, Brian mist dit allemaal eigenlijk. Ja, dat snap ik wel. Ja, die kan die nog wel hebben. Die is Ja. laag genoeg. Ja, er zit ook een huisje. Er zit een huisje bij, die kan die even... Even praten met het paardje. Oh, Brian. Wat gebeurt er? Waar is de staart omhoog? Met het paardje overleggen. Zo lang. Moeten we niet even bij de drinkwasser nog kijken? Ja, dat wist ik ook niet. Horen deze erin? Ja, die horen erop. Ik dacht altijd, we zitten nou in die dekseltjes, man. Ja, want die eerste bunker dat ik met jullie meeging... toen had ik- Nooit geweten. Want na zo'n gasaanval moesten ze nog steeds het drinkwater kunnen gebruiken. Ja, Vandaar die luchtfilters goed. Het zijn dezelfde die als op een gasmasker zitten dan. ik heb dat nooit geweten. Echt bizar. Nou, Hier is wat, hè? je leert die echt wel de... In die andere aflevering hadden we het er nog over, van waar zou dit nou voor gediend hebben. Toen dachten we nog aan chloorblokjes. Ja, ik dacht chloortabletten of iets. Chloortabletten. Pas perfect, laten we zeggen. Dan kan het zo weer dicht. Ja. Nee, leuk. Ja, dat zijn van die Dat zijn allemaal dingen. details, laten we zeggen. Ja, ik vind het leuke Leuk details. ook, En dan kon je hier je water vullen. Ja, hoe deden ze dat? Wel leuk dan? dat die kraantjes erop zitten. Ja, die kraan moesten ze indrukken, laten we zeggen. Oh, Die indrukken. knijpen, Oh, ja. Wij willen de jongens van Bunkerbehoud Dordrecht onwijs bedanken voor deze toffe rondleiding die wij vandaag hebben gekregen en hebben mogen filmen. Stichting Bunkerbehoud Dordrecht doet er alles aan om dit stukje geschiedenis te bewaren en dat vinden wij zo mooi om te zien. Wij hebben expres weinig van de rondleiding gefilmd met als doel om jullie extra nieuwsgierig te maken van hoe zo'n bunker er nou origineel uitziet. En willen jullie nu deze bunker zelf ook bezoeken? Dat kan, want op 28 mei is het Bunkerdag. Dan is het museum geopend van 10 uur tot 5 uur. Deze jongens doen dus eigenlijk alles ook nog eens buiten hun werk om. Ze hebben geen subsidies, krijgen verder niks, zoals andere museums dat wel hebben. Vind jij het nou tof wat zij doen en wil je dit nou eigenlijk blijven zien? Ja, doe dan een kleine bijdrage. Dat wordt zeer gewaardeerd. Dat kan via de website of op locatie. En nou ja, daar doen ze van allerlei onderzoeken mee. En nou ja, natuurlijk ook het onderhoud aan de bunkers. Dus kijk ook nog even voor meer informatie op bunkerbehouddordrecht.nl. Of ga lekker naar de Bunkerdag op 28 mei. Echte aanrader. Wat een
gewoon dat ding, joh. Zou er eens aan het max zijn erin? Ja, zo. Ja.